Dan, laatste dingetje even voor, dat is namelijk dat ook de gemeente aanwezig is in de persoon van Trace Vloothuis. Nou, wij kennen elkaar al heel lang. En ze wou toch bij dat 80-jarig jubileum een woordje tot ons richten. Nou, dat vinden we heel leuk. Trace, ze laat ons verrassen. Hij valt soms een beetje. Bijzonder om in ieder geval even een woord tot jullie te mogen richten. 80 jaar, dat is niet 80 jaar een fantastisch mooie vereniging. 80 jaar een hockeyclub in de Oldenzaal. Voor een 80-jarige heb ik Nat Oedeboeskelstad meegenomen. En wanneer een local burgemeester aanwezig is, dan heeft zij de keten om van de burgemeester. Zie het. Ja, ja. Heel goed. Ja, en dat is nu dan even heel formeel. Herman, mensen uit jouw omgeving vonden het dan ook hoog tijd om aan jou te laten weten dat ze jouw betrokkenheid en inzet enorm waarderen en willen je vanmiddag dan ook op speciale manier in het zonnetje zetten. En Herman, ik kan je zeggen dat dat gelukt is. Want ik mag deze feestelijke jubileumdag laten weten dat zijne majesteit koning Willem-Alexander heeft behaagd om jou, Herman Kemna, te benoemen tot lid in de orde van de Oranje Nassau. Zijne Majesteit de Koning, grootmeester van de Orde van Oranje Nassau, heeft bij zijn besluit van 10 september 2015 met een heel lang nummer Herman Kemna, geboren te Oldenzaal op 3 oktober 1969, benoemd tot lid in de Orde van de Oranje Nassau. Gefeliciteerd. Nou ja, ik ben wel eigenlijk best wel verbaasd en verrast. En, maar ik dacht altijd dat je dan al in de 60 moest zijn of zo voordat je zoiets kreeg. Maar blijkbaar kan dat eerder. Dus, maar het is een enorme eer. Ik had het totaal niet verwacht. Dus bedankt. Ja, ik ben best wel eigenlijk... ik weet het even niet. Dus. Maar volgens mij is het ook pauze. Want het schiet niet op zo vandaag. Dus we gaan er een op drinken, dacht ik, of niet?